In de Jeswalker zwalkje wij in 6 afleveringen door de Friese Jesnatuur. En dat doen we net alleen, maar met beheerders en vrijwilligers die het hadden thuisvielen in deze natuur. Als je door Jesnatuur gaat, dan is het eerste wat een heel soort mensen kunnen ontdenken de bosk. Want in een bosk is die jest heel goed te zien, liek als hier in de Riesterbosk. Maar we beginnen net met de bjem en de bladen. We beginnen met een nieuwsgierige boskbewoner, de houtsnip. Die liet me ik op een hele bijzondere wijze vangen. Het is de spanning van hoeveel komen er vliegen ze sint net en wanneer moet ik het loslaten. Dat jouwt de spanning. Ik ben helemaal buiten in de natuur. En je durft ook nog iets moois om wetenschappelijk onderzoek. Nou, ik bedoel, de meesten nog graag weten met die vogels heen gaan en hoe wat dat ze dik zijn of mager en dat soort dingen. De houtsnip, dat is een mooi gedrongen vogeltje. En de schuwheid die hij oors heeft. En het is een mooie vogel. Hij heeft aardig om gewicht. 63 heb je er net. Ja, 63 en is we wel hand van 300 op de ronde. Deze aardig op gewicht. Als ze er zijn omvliegen en de best te laat om het vallen te laten, dan vliegen ze er weer uit. Dus dan heeft het mist. En dat is dan even, Behalen. Ja, dan behaal ik haast de hele dag. Ja, we halen zweren, draaien. Wegen. Wie gaat het? Nou, we rennen naar op het dag. De Heuvelse beren is met je op. Dat is natuurlijk niet in Friesland. Maar dat jij ook nog iets bij Gasteland, hè? Dit is wel wat typisch van Gasteland is. Er zijn natuurlijk nog wel meer plakken. Het is met de ijstijd, in diezelfde ijstijd ontstaan binnen. Hippolytushoef is bekend. Nou, de Georgierberg op Texel. De formatie bij Steenwijk en Hardenberg. Dat is eigenlijk dezelfde stuwwal uit die tijd. Nou. En had het ook nog invloed op de begroeiing? Dat het hogerop oors als beneden? Nou ja, hier heeft nog wel groeiplakken van winterieken. En dat is wel een soort maar die van oudsher wel op die hogere zonregen voorkwam. Is dit bos, dat we het nou joggen, is dat eer onplanten of is het echt heel natuurlijk ontstaan op dit plak? Nou, er zijn deels oude reliquieën, maar die zijn natuurlijk, denken wij. Dat weet ik niet meer, want dat is 1676 en is eigenlijk het bos online, door een hele rijke meneer uit het westen. Die zie je gewoon als een tabaksplantage. Nou, dat wordt niks, want het klimaat weer net nevens. Toen is er begonnen als het in te richten naar zijn buitenplaats, is maar. Maar grote leen, nou ja, die zijn er nog steeds. En het bos zelf wordt gebruikt, bakken zo is hard, braamhout, neem het maar op. Nou, en even terug de tijd heen is het Frieske Geert van 1941 in beheer. Ja, en wij proberen dat wel natuurlijk te beheren. Dus deerhout, deerbjemmen, iets minder paden waar het kan. Recreatie speelt ook een rol. Maar zo proberen we dat wat in evenwicht te houden. Oud hout sprutsen. Ze waren nog even verder even op ziek, wat dat nog correct budget voor de bosk. Want de jest kan volgens mij een best een nuttige tijd van het hier wijzen voor de natuur hier. Precies. Nou, dan lijkt hier al aardig wat hout, maar verderop hier er staat een beetje de pronkje. Die is zeker daar. Er zit geen blad meer op, Jan. En omdat het van bovenaf misschien wat vochtiger is en wat jij rottert, krijg je dan ook dat het meer in stadia uitbreekt naar onder een tak? Eigenlijk juist het antwoord al, Remco. Inderdaad, op deze manier een steende beam die deurgaat. Ja, die laat af en toe een stukje skors vallen en dan breekt een tak uit. En op die manier profiteert om jou in volle efficiënter, optimaler zeg maar, van de voedingsstoffen die daar toch vrijkomen. Zeg maar, hè. Er zijn zeker 260 soorten paddenstoelen in de Riesterbosk. En deze man ken ze alle keer.
Ja, mijn baan met Gastland is dat ik er heel vaak kom. Ik ben in Heerenveen, maar ik mag heel graag naar Gastland daar. En dan is het Riesterbos in een van de plakken en we graag eens even rondstruin. Begin jaren 80. Toen heb ik een natuurgidsenopleiding gehad. En de docenten die hier wat verstaan van paddenstoelen. En ik mag graag fotograferen, dus ik maak er foto's en die man kon mij vertellen wat erop sting. En nou ja, op een gegeven moment raken die mensen wat meer uit beeld, maar ik ging gewoon terug met foto's maken en uitziekje wat het weer. Dus ik zeg dat ik zo'n dikke 40 hier eigenlijk al bezig ben met paddenstoelen. Nou, hij heeft verschillende groepen. En een van de groepen, dat binnen de parasieten, de doodmakers, zeg ik dan altijd maar. En een heel bekend voorbeeld, dat is de reuzenzwam. En die reuzenzwam die, is altijd een koppelen aan de boek. Als je een zwakke boek hebt, dan kan de sporen van die skimmel in die boek terug te komen. En dan kan die uitgroeien. En op een gegeven moment is er zoveel fret nu de BM hellen. En die BM is ondertussen elkaar gewoon deurgaan. En dan krijg je van dit soort vruchtlichamen. Dit heet de grijze buisjeszwam. En dit is niet een parasiet, maar dat is een oprommer. Een saprofiet. Dat bij deze. En het liet je 11 bankjes, maar aan de onderkant ben ze grijs. En het 11 bankje is wit, dus dan heeft een andere soort. Er is een groep paddenstoelen, hele soort paddenstoelen, dat binnen samenwoners, symbionten. Dus die leven samen met een BM. Dit is de braakrussula. En daar hebben ze in Nederland niet nog een naam voor, maar in Friesland hebben we een heel mooie naam voor. Twolle. Het melkerstwolsje maar in een poort. Die hebben ze twolle neemt. En dit is dus de braaktwolle. En laat je nou denken, wij willen ik van die Jesnatour in het Riesterbos geniertje. Dan kent dat. Dan hebben we hier een paar locaties van Jim. Als je op de Riesterbos onrieten komen van de Grote Dieko, kun je de auto makkelijk kwijt aan de linkerkant van de ingang van de bos. Daarna is je naar de rechterkant van die ingang, want daar luidt de slottuin van het Jeddere Huize Reis. Er is een slotgraft, een vierwer, een hof met oude friske fruitrassen, steense planten en wilde planten. Aan de overkant van de bos leidt een liedstukje Ierengrijde. Dat is het plak van de enige oerleunen snippenflauw. Jeder verdient een soort meisje een extra boesentje, maar het vangen van houtsnippen in de jest, maar een net in het tjuster en schimmer. Er wen je al duizenden jaren meisje in Gasteloon en bosarbeiders kwamen in 1949 een hunebed of stienkistje van 2500 jaar voor Christus. Omdat ze net beter wisten, sloegen ze de stien kapot voor het verhuizing van het paard. Op dit plak staat een replica die het hunebed neemt wordt. En aan de IJsselmarktkant van de bos leidt het Meuzerklif. Het is een van de drie kliffen die ontstaan binnen doordat het keileemjeer van de laatste ijstijd omheen gestuurd wordt. Ja, wat lezend hout hier. Ja. Zullen we wat met onder zetten? Zal we even stiekem zien? Ja, misschien. Oh god, hier. Oh, daar gaat een krabbe. En hier zit een roep in. Zie je dat? Mooi. Oké, dus. Wat hebben we hier, hè? Mol? Mol, ja, het lijkt het. Als het kastje is volle mol, maar... Dat zit er zo wel iets. Als het beter sjuist, dan sjuist dan wat dan maakt het hier een wendingskies, zeg maar. Wat is dit? Nou, het is een muzeverblauwplak. Ja, die hebben gewoond om hun huiskop op te skiën, maar die jest. Vaak liggen de oude ikels en beukennootjes er wel omheen. En ja, hij heeft het nou even grote schoonmaak. Hij brengt nou momenteel zo er wel naar je beukennootjes en wintervoorreer leidt er nou aan. Dus beukennootjes en ikels. En ja, dit is een hele grote bult voor zo'n lietsbuske, vind ik altijd. Wij jaren hier om ons heen alle keren vogels, maar we zoeken ze haast net. Er is hier een hutje, dat is apart maken om dat wel mogelijk te maken. En we zullen zien of wij vanuit dit hutje de verste bosbewoners en misschien ook nog een beetje terugtrekkers, maaivleugels filmen kunnen.